Wat heb je vroeger allemaal gedaan? Ik heb in de meidengroep gezeten, in Exposure. En daar hebben we mee in de top 40 gestaan. En nou ja, eigenlijk getoerd door Europa en Nederland. En nou ja, heel veel leuke dingen gedaan. Ja, ik heb een damesmodewinkel. Ja, dat klopt. En nou, die heb ik al 17 jaar. En daarnaast heb ik ook nog heel veel dingetjes gedaan op acteervlak. Dus dat is ook leuk, in allerlei soaps gespeeld. En, oh nee, zingen vind ik echt... Kijk, ik moet zeggen, ik heb hele lieve klanten allemaal en ik vind het super. Maar ik doe het al 17 jaar. En zingen is toch een soort van rode draad in mijn leven. En dat blijft gewoon kriebelen, weet je wel. En dat moet er gewoon uit. Dus als ik dan op het podium sta, vind ik te gek. Vind ik super om te doen. Ja. Als mensen nou eens een keer denken, weet je wat, ik wil wel eens een keer gestaald worden. Waar kunnen ze dan terecht? Nou, dan kunnen ze terecht bij Sun Moon Fashion in Hoogvliet. En nou, daar sta ik heel vaak zelf ook. En alleen op de dagen dat ik dan moet zingen of even hier moet zijn, dan ben ik er even niet. Maar dan is mijn zuster. Dus, De zomer vandaan, hoe gaat die eruit zien? Ik hoop met heel veel optredens en door het hele land. En nou ja, gewoon af en toe lekker even naar het strand. En nou ja, wel gewoon ook werken, in de winkel aan het werk. En schrijven, vooral leuke nieuwe liedjes schrijven. En, ja, dus dat is mijn zomer, denk ik wel.